Poppies plekje. Guido van Genechten. Op een kleine dag laat de zon een kleine klaproos voelen dat het tijd is om te ontluiken. De kleine klaproos kijkt om zich heen en leert dat iedereen zijn plekje geeft. De zon, de maan, de sterren, de aarde, de regen, de bijen, de vlinders, de bloemen en wij. We kunnen niet zonder elkaar. Luister maar naar dit poëtisch verhaal over in harmonie leven met de natuur. De wind had me hier naartoe gewaaid als piepklein zaadje. Op dit plekje kreeg ik wortels, een stengel en 4 blaadjes. Maar ik zat, netjes opgerold, nog altijd in het donker. Ik kon de volle maan niet zien. En ook het licht van de 100.000 sterren zag ik nog niet. Maar een lichtstraal raakte mij op een dag aan. Die warme streling wekte een verlangen diep in mij. Alsof de zon mij wakker zoende. Mijn groene schil viel af. Ik werd geboren. Langzaam bloeide ik helemaal open. Ik zag mijn mama. Ze zei: "Dag, Poppie." Toen zag ik ook mijn papa. En al mijn broertjes en mijn zusjes. Om me heen stonden nog meer bloemen, in alle kleuren van de regenboog. Ik leerde hun namen 1 voor 1. Madeliefje, Ereprijs, Pimpernel, Paardenbloem, Vergeet mij nietje, Vingerhoedskruid, Wilgenroosje, Weegbree, Korenbloem, Kamille, Viooltje, Wikke, Akelei, zoveel nieuwe vriendjes. Mama, waarom staan wij hier? Vroeg ik op een ochtend. Bloemen maken de wereld mooi en vrolijk, zei mama. Iedereen houdt van bloemen, daarom zijn wij hier. En papa zei: "Wij zorgen voor de bijen en de vlinders. Wij geven ze onze zoete nectar om te eten. En de bijen en de vlinders helpen ons. Zij zorgen dat er nieuwe bloemen worden geboren." "Wij zijn allemaal vriendjes," zei papa. "Samen zorgen we voor elkaar. De zon, de maan, de sterren, de aarde waarin onze wortels staan, de regen, de wind, de wolken, de aardwormen, de kevers, de spinnen, de bijen en de vlinders. Wij kunnen niet zonder elkaar."